Die televisie is stikken, maar er binnen een onderdeel voor. Die radio is stikken, maar die ding met een zagoed cape, dat is de net wekker van lijst. Die hudde skiervriend vast en voor €100 jouwens die een dwarske dvd's met al 10 data. Wist neer kwijt. Oonter in die familie in je stjet. En in een oorloon en in een orentiert een vreun voor het leven schijnt wordt. Ik vind hem een groot dichter. Omdat hij genadeloos een situatie kan beschrijven. Maar zo op zijn kop kan beschrijven. In de zin van hij kan zo bijna als een lezer woorden isoleren en de enige betekenis geven. Ach nee, ik denk dat de meeste mensen het helemaal niet belangrijk vinden wie de dichter des vaderlands is. Dat hij er überhaupt is. Nee, ik denk dat de meeste mensen zich daar helemaal niet om bekommeren, als ik eerlijk moet zijn. Er wordt vaak zijn van, nou, mensen die in Friesland ik van, nou, kom nou eens, doe nou eens wat meer, liet eens wat van je sjen. En dan heb je iemand die dat doet. En dan maak je zegt, nou, dat is toch geweldig. Het is geen bakte lucht, het is gewoon op een hele goede manier jouw eigen product verkopen. Maar het product dat stiert als een hoes. Mijn kwaliteiten die binnen dus organisatietalent. Talent om te scrollen, daar ben ik op uitgekozen. Ik ken goed in opdracht scrollen. Ik scroll bijvoorbeeld voor het EO-programma Dit is de Dag. Ik ben een vrij vriendelijk persoon, volgens mij. Dat is goed om mij een glas te drinken. Ik krijg wel eens complimenten op dat ik mooi voorlezen ken. Ja, en ik scroll boeken, ik publiceer, ik maak bloemlezings en ik zorg ervoor dat poëzie breder onder de aandacht gebracht wordt. Ja, het is een gerenommeerde dichter inmiddels en hij heeft behoorlijk wat bundels op de naam staan. Hij is altijd overal te vinden op allerlei evenementen. Hij organiseert veel, dus hij zou het kunnen. Er zit nou ook meer dat ambassadeurseffect in. Dat jouw beziekje om poëzie als kunstvorm populair te maken en te verspreiden. En mensen er enthousiast van te maken. Wat we wel willen, we willen bij mijn bus bij verschillende scholen en dwarpshuizen delen en theaters, maar we willen ook naar bejaardenhuizen. Ik had het eerder meemaken hier in Amsterdam. We hebben hier ook een project dat ik verder in het land wel plak vind. Betocht door Bart FM Droog. Dat heet De Eenzame Uitvaart. Daarbij worden mensen dat net in bij op begrafenis komt. Mensen die krijgen staan binnen, daar wordt een gedicht van schreeuwen. En dat wordt voorlezen. Dat is een heel mooi project. Maar misschien moeten we nog wat een stap te back. En die mensen gaan ze eerst in het bejaardenhuis zitten. Laten we daarheen en een gedicht voorlezen. En ik vooral een praatje met ze. Die mensen binnen vaak eerst. Ik vraag me af hoe haalbaar dat is. Want ja, dichters hebben altijd het idee dat poëzie naar de mensen toegebracht moet worden. En ik vraag me af of dat terecht is. Poëzie is echt heel specifiek voor een bepaalde doelgroep. Iedereen kan het wel aanhoren en ook wel mooi vinden. Maar niet iedereen wil er naar luisteren. Dus altijd dat maar brengen naar de mensen toe, ik weet het niet. Ik heb daar echt wel mijn vragen bij. Stem op mij, dus op Tjeerd Brunja als dichter des vaderlands. Op www.dichterdesvaderlands.nl. En stem oors op Joke van Leeuwen, Hager Peters, Erik Menkveld of Ramzi Nasser. Op die site is meer informatie over hoe harden te vinden. Maar stem vooral, jouw motivatie, want dan telt de stem dubbelt. Bishop Tutu smeekt het publiek in de aula van de VU te Amsterdam gisteren om naar onszelf te kijken als familie, familie, familie. Vandaag wordt je zoon door een verre oom ontvoerd en een geweer in de hand geduwd. Noem me vader, schreeuwt de verre oom en het is het enige pakje dat je zoon krijgt op Sinterklaas. Je zoon roept vader tegen de verre oom en richt het geweer op een baby, een jonge vrouw, een oude man die niet snel genoeg lopen kan. Allemaal familie. Ik ben tamelijk sprakeloos van zijn kwaliteiten. Hij raakt je geweldig. Mij raakt hij geweldig. En ik denk dat Friesland een groot dichter in huis heeft. Ik mail het aan mijn campagneleden, die zetten het weer op hun nice websites. En zo wordt het her en der hopelijk weer wat oppikt en dan horen we het journaal bezig. Us. Dat ben wij. Us, dat ben je hem, ja. Ja, dat realiseer ik mij, ja.
Ja, Tjeerd, ik neem aan dat jij de dichter des vaderlands wordt. En ik wil je één advies meegeven. Ga helemaal uit van je eigen kracht. Dat wat je altijd hebt gedaan, moet je ook doen als dichter des vaderlands. Ook al wordt je poëzie misschien niet altijd begrepen door iedereen, maar blijf gewoon dat doen wat je altijd hebt gedaan. Want daarin ligt je kracht. En daarin zul je ook het meeste succes oogsten. Ja, en voor de Friesen die het nog net stemt hebben, en vanzelf voor alle oren Nederlanders, maar in dit geval speciaal voor de Friesen. Als je nog stemmen willen, dan kan je stemmen op de website www.dichterdesvaderlands.nl. En daar staat aan de linkerkant een kolomke en bovenaan kan je stemmen. Dwaan.